Allereerst, goedenavond allemaal. Goedenavond aan alle lieve kinderen die meedoen aan de Wega Escolar. Mijn excuses dat ik nog steeds geen Papiamento spreek. Ik spreek alleen Nederlands, dus mijn speech zou ook daarom in het Nederlands zijn. Ik wil ten eerste de minister-president hartelijk bedanken voor het opvangen van mij. En in het bijzonder ook minister Kroes. Ik vind het fantastisch om vanavond hier te zijn. Ik vind het fantastisch om te zien hoeveel kinderen er mee gaan doen aan deze fantastische Spelen. Voor mij is het altijd een mooie eer om op Aruba te komen, omdat ik zelf ook op Aruba heb gewoond. Niet zo lang helaas, maar het is voor mij fantastisch. Het voelt vast thuiskomen. En ik vind het bijzonder om te zien met hoeveel vreugd alle kinderen zin hebben om mee te doen aan de Spelen. Ik heb zelf natuurlijk een hele mooie weg bewandeld naar het podium waar ik nu op acteer. Dat is bij Inter Milaan in de Serie A en ook bij het Nederlands elftal. In december hebben we het WK. Dat heb ik bereikt door keihard te werken elke dag, te geloven in mezelf, het vertrouwen te houden in mezelf en altijd op zoek te gaan naar nieuwe uitdagingen voor mezelf. Sommige dagen lukte het wel, sommige dagen lukte het niet. Maar het één ding wat ik altijd had, is het geloof in mezelf en dat was mijn houvast. Als je gelooft in jezelf, als je vertrouwen hebt op je eigen kwaliteiten en je weet wat je wil, dan is alles mogelijk. Dan kan iemand zeggen dat het niet mogelijk is. Als jij gelooft in jezelf, dan zal het altijd lukken. En dat is mijn spirit geweest gedurende mijn hele carrière. En ook nog mijn carrière op dit moment, waar ik nog steeds mee bezig ben. Nou, ik wil iedereen in ieder geval van harte bedanken dat ik vanavond hier mocht zijn. Ik vind het fantastisch te zien om hoeveel mensen er zijn gekomen. En ik wil in het bijzonder alle kinderen veel succes wensen bij de Spelen. En doe jullie best. Dank jullie wel.